Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben voor u het belangrijkste nieuws in het Nederlands op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de waterproductie, de waterdistributie, weer stabiel is. En dat was zaterdagavond even niet het geval. Dat heeft Aqualectra toen bekendgemaakt. Er waren problemen met een klep bij de wateropslag in Fuik. De hele zaterdagavond en zondag is er hard gewerkt om dat probleem te verhelpen. Er was problemen met de distributie, maar het was niet optimaal, maar wel stabiel. Dus mensen kregen water, maar niet met de waterdruk die ze daadwerkelijk nodig hadden. Dus in die zin heeft Aqualectra het probleem verholpen, maar tot gisteravond was het nog niet optimaal. Er is in ieder geval hard gewerkt om de tanks weer te vullen met water, zodat mensen niet meer extra zuinig hoeven te zijn. Extra transport van water, zoals gezegd, was er het hele weekend werkzaamheden door Aqualectra om te zorgen dat de mensen op Bandariba, het ging volgens sommige berichten om 24.000 huishoudens, daadwerkelijk water zouden krijgen. Zo werd er zaterdagavond een enorme hoeveelheid water in flessen naar de post van Aqualectra bij de kerk van Montaña gebracht, om maar te zorgen dat er voldoende water was. Dat geeft aan dat de situatie precair was. Ook zijn er oproepen aan mensen gedaan om niet te veel water te gebruiken, niet te verspillen. Maar uiteindelijk lijkt het allemaal weer goed te zijn gekomen. Kees van Dongen is overleden. Dat is een treurig bericht, want eerder dit jaar hadden we een interview met hem. Hij is de uitbater van een beachrestaurant op Dai Boy, meer dan 25 jaar. En hij was onlangs een petitie gestart tegen wat hij noemde illegaal gebruik van het strand door anderen. Daar was hij heel fel tegen. Hij heeft de afgelopen 3 jaar ook verschillende rechtszaken gevoerd. Maar afgelopen zondagochtend is hij overleden. Sterkte voor de familie natuurlijk. En op de beelden ziet u nog het laatste interview dat Van Dongen heeft gegeven aan de pers. Controle op Dai Boy. Op de dag dat Kees van Dongen, die 25 jaar werkzaam was bij Dai Boy, overleed, is er controle gehouden op de verschillende economische activiteiten aldaar. Dat was op verzoek van Dongen, die wilde dat mensen die geen vergunning hebben niet op het strand mogen werken. Dat is oneerlijke concurrentie. Het is door het team van de Economische Inspectie samen met het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur en onder meer wijkteam Barber controles uitgevoerd. Daaruit bleek dat sommige bedrijven die werkzaam zijn op Dai Boy niet de juiste vergunning hadden. Daarom moest onder meer Rent a Sun Chill de activiteiten stopzetten, maar andere bedrijven hadden wel gewoon de juiste vergunningen. PNP nog niet klaar met lijst, dat meldt de Extra vandaag. De Groene Partij heeft wel de eerste 6 personen op de lijst klaar, maar wie daarna komt en op welke volgorde, daar moet nog aan gewerkt worden. Op de foto ziet u een delegatie van de PNP-partij die naar Aruba is gereisd voor de begrafenis van oud-premier Henny Eeman. De partij heeft, laat weten, nog verschillende uitdagingen. De eerste 6 plaatsen zijn bepaald. De uitdagingen beginnen vanaf plaats 7 en lager. De partij wil ruimte bieden aan ervaren politici, maar ook aan jonge, talentvolle politici. En dat is soms lastig om precies de plaatsen te bepalen. Dode vrouw lag zeker een week in Mondi. Er is steeds meer en meer bekend over de vrouw die op 6 januari werd aangetroffen bij Sabana Hundu. De vrouw lag zeker een week in de Mondi. Ze was bedekt met een laken en ze is overleden doordat een van de bolitas in haar buik was geknapt. Het zou gaan om een rond de 60-jarige vrouw uit de Dominicaanse Republiek die van plan was die dag naar Nederland te vliegen. Ze was kort erop uit de Dominicaanse Republiek naar ons land gekomen. Ze was naar de luchthaven gegaan, maar voelde zich niet goed en heeft toen een taxi gebeld. Volgens de politie zijn er verschillende verdachten op het oog en hoopt men binnenkort snel arrestaties te kunnen verrichten in verband met deze zaak. Sita Jezus Litu wil strategische investeringen. Onafhankelijk parlementslid Sita Jezus Litu heeft een brief gestuurd aan de minister-president van Curaçao en de Staten. Daarin geeft ze aan dat de extra belastinginkomsten van vorig jaar strategisch moeten worden geïnvesteerd. Ze heeft verschillende plannen voor ogen
Onder meer digitalisering van onderwijs en overheid, maar ook onafhankelijk onderzeekabel voor Curaçao en groene energie. Het gaat om allemaal projecten die bij elkaar 275 miljoen gulden moeten kosten, maar die Curaçao economisch sterker en duurzamer moeten maken. Ze roept iedereen op om de fouten uit het verleden te vermijden en geld juist te investeren in een sterker en diverser Curaçao. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want daar vindt vandaag de uitvaart plaats van Henny Eeman. Hij was de eerste minister-president van Aruba. Vandaag vindt het afscheid plaats en de regering van Aruba roept iedereen op om afscheid te nemen van Eeman. De ceremonie wordt gehouden op het Plaza Henny Eeman in Oranjestad van 11:30 's ochtends tot 4 uur 's middags. Zoals gezegd leidde hij Aruba toen het zich afscheidde van de Nederlandse Antillen in 1986 en wordt hij herdacht als een goede en betrouwbare politicus die hard gewerkt heeft voor de economie van Aruba. Politie Bonaire zit achter schut aan. Het gaat over een schietincident dat zaterdagavond plaatsvond. Daarvoor heeft de politie zondag direct een huiszoeking verricht. Die huiszoeking vond plaats op de Kaya Herman J. Pop. Daarbij is een 21-jarige man aangehouden en zijn verschillende artikelen in beslag genomen. De onderzoek in de zaak wordt voortgezet, zo benadrukt de politie, maar de politie op Bonaire is heel erg met deze zaak bezig, omdat het aantal schietincidenten de afgelopen periode is toegenomen en de politie wil daar paal en perk aan stellen. Staatssecretaris benadrukt aanpak van corruptie. Dat gaat over de Nederlandse staatssecretaris Zsolt Szabó van Koninkrijksrelaties. Volgens hem is er geen plaats voor corruptie, ondermijning en andere vormen van criminaliteit in een rechtsstaat. Daarom zet hij volgens eigen zeggen samen met de Caribische landen van het Koninkrijk in op goed bestuur en het versterken van de rechtsstaat. Dat heeft Szabó gezegd in antwoord op vragen van een Nederlandse politicus. Hij erkent dat de aanpak van criminaliteit en corruptie een autonome aangelegenheid is van Curaçao, Aruba en Bonaire. Maar volgens Szabó ondersteunt Nederland de landen bij de gezamenlijke doelstelling om te werken aan een sterke rechtsstaat. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws. Want de president van Mexico heeft opnieuw van zich laten horen. De president van Mexico, Claudia Sheinbaum, hield een toespraak ter gelegenheid van haar eerste 100 dagen in functie. Ze heeft daarbij de soevereiniteit van Mexico geprezen en dat doet ze aan de vooravond van de terugkeer van president Trump. Zoals bekend heeft de Amerikaanse Trump Mexico verschillende malen aangevallen, maar de president benadrukt dat het een vrij, onafhankelijk en soeverein land is. We coördineren, we werken samen, maar we onderwerpen ons nooit en zeker niet aan Amerika. Dat zei de president tijdens een rally. Over enkele dagen zal Trump de president worden van Amerika en hij heeft al aangekondigd harde maatregelen te nemen tegen Mexico.
Maar de president van Mexico heeft meerdere keren laten weten dat zij zich niet zullen onderwerpen, wel willen overleggen, maar niet zomaar slaafs navolgen. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot ziens. Dag.